Eind juni hebben jullie je eigen festival. Ja, 24 juni in Heeswijk-Dinter, Brabant. Het Land van Lieverlee, eigen festival. Ja, dat is waanzinnig. Dat is met de 3 J's. Onder andere de Wetnecks. Dat is het alter ego van de band Zonder Banaan. De Bluegrass Boogeyman. Pater Moeskroen uiteraard. En nog veel meer. Dat is echt landvanlieverlee.nl is onze website. En ja, dat is super gaaf. Er zijn nog kaarten. Het is openluchttheater in Heeswijk. Ik weet niet of je dat bekend bent. Maar dat is een waanzinnig heel mooie oude burcht die dan afgebroken is. En daar is een theater van gemaakt. En zo verschrikkelijk sprookjesachtig mooi om te zijn. En het is een succes. Pater Moeskroen is natuurlijk een band met 2 gezichten. Hè. Wordt vaak gezegd. In de winter spelen we de theaters. In de zomer de festivals en de popconcerten. En we zochten eigenlijk een theaterfestival waar die 2 bij elkaar komen. Dus waar we onze theaterkant kunnen laten zien en onze popconcertenkant. En ja, voor ons gevoel bestond dat niet. Ook nog in die volkhoek en zo. Dus we dachten, we gaan het gewoon zelf doen. Dus we zijn 4 jaar geleden begonnen met de eerste editie. En het groeit elk jaar en het wordt elk jaar nog gezelliger. En dat is het ultieme familiefestival, zeg maar. We zijn begonnen met de helft van de bezoekers en dat we vorig jaar hadden. En vorig jaar waren we uitverkocht. En daar hopen we dit jaar toch ook weer op uit te komen. Dus, Als je dan 2 jaar uitverkoopt, dan kan ik me voorstellen, je zegt, het moet nog groter. Dat kan, maar dan ben je de hele mooie locatie kwijt. En dan ben je ook wat unieke kwijt, denk ik, van Lieverlee. Het moet niet altijd beter. Soms is het gewoon heel goed. En dan is het gewoon, geniet er maar van. Dus we hoeven niet altijd nog beter. Dus Lieverlee is gewoon een heel fijn festival. Dus het is gewoon heel tof. Kom maar eens een keer kijken. Dan ervaar je dat.